Goeiedag, ik zit hier in een grasveld vol met madeliefjes. En madeliefjes zijn hele sterke planten, want ze worden natuurlijk heel vaak weggemaaid en er wordt overheen gelopen, maar altijd komen ze weer recht overeind. En die kracht, die kan het madeliefje, die versterkende kracht kan het madeliefje ook aan de gebruiker geven. En misschien honderden of duizenden jaren geleden kwamen onze voorouders erachter dat het madeliefje allerlei waardevolle eigenschappen voor het menselijk lichaam heeft. En die kennis hebben ze steeds van generatie op generatie doorgegeven. En in deze video ga ik samen met mijn collega Trudy van Diepen daar meer over vertellen. Maar we hebben het wel over de wilde madeliefjes. En die zijn wit of die hebben een licht roze randje. En die komen altijd spontaan in het grasveld. Want tegenwoordig heb je allerlei gecultiveerde varianten die je bij het tuincentrum kunt vinden met dubbele bloemranden en andere kleuren. Maar die heb je niet nodig. We zitten hier bij het madeliefje en er is een heel leuk toefje hier in het gras. En madeliefje dankt zijn naam eigenlijk aan een heel mooi verhaal uit de mythologie. En dat gaat over Boreas, dus de god van de noordelijke winden. Die was zo verliefd op Flora. En hij dacht, als ik elke keer koude wind naar het land stuur, dan ziet ze me. Maar het werd lente en Flora dacht op een gegeven moment, nou is het over met de verliefdheid van je. En ze veranderde de sneeuw en de noordenwind allemaal in madeliefjes. En dat is het verhaal uit de mythologie over het madeliefje. De officiële naam van madeliefje is Bellus perennis. En dat betekent eigenlijk altijd bloeiende. En dat is echt waar. Een madeliefje bloeit altijd. En in de winter zie je nog een beetje bloei. En daarom is de naam altijd bloeiende. Madeliefje is echt een kinderkruidje. En eigenlijk moet ik dan denken aan een oudere meneer, die vertelde tegen me: vroeger moest ik 1 madeliefje nemen, de volgende dag 2, tot 7 dagen. En daarna weer van 7 naar 1. En waarom moest ik dat van mijn moeder? Want ze zei, dan word je een sterke jongen later. En eigenlijk als we de kennis nu van madeliefje kennen, denken we, wat een wijze moeder. Want madeliefje zorgt voor de weerstand voor het kind, dat die vergroot wordt. Dus het is eigenlijk een hele mooi verhaal wat ik toen hoorde. Niet alleen doet madeliefje goede zaken voor de weerstand te verhogen, maar ook als een kind antibiotica-kuur hebt gehad en dan een madeliefjes thee neemt of madeliefjes in bad of hoe dan ook, wordt eigenlijk de darmflora versterkt, waardoor ook weer het immuunsysteem versterkt wordt, waardoor het kind weer sterker wordt. Als je naar madeliefjes kijkt, worden we eigenlijk naar onze kinderjaren gebracht. Het frelle, het kleine, maar we denken ook aan de lammetjes in de wei en de kleine puppies in de nesten. Het heeft iets fragiels, iets kinderlijks, iets teers. En eigenlijk, madeliefje heeft ook dan door een sfeer in zich dat hij ons kinderlijk stuk kan bereiken. Ons kinderlijk stuk van vroeger. Hoe waren wij vroeger? En ook zijn daar bezeringen, is daar pijn? Want we worden daar nog wel eens mee geconfronteerd de hedendagen. En madeliefje zorgt ervoor dat we die stukken, die zere stukken van ons, omarmen, liefhebben. En eigenlijk zeggen van het mag er zijn. En ons troosten en eigenlijk ook toch een bepaalde kinderlijkheid weten te houden in onze persoonlijkheid, omdat dat eigenlijk heel mooi is om dat uit te stralen. Madeliefje helpt niet alleen bij geestelijke verwondingen, maar het helpt ook bij lichamelijke verwondingen. We zijn gevallen of we hebben ons bezeerd en dan kunnen we door middel van zalf of olie de huid helen. Ook daar is weer de aanraking van het madeliefje eigenlijk heel fijn voor de huid, voor het lichaam. Aan het eind van deze video zal ik jullie laten zien hoe je zelf een olie kunt maken van madeliefjes. En die olie die kun je ook nog voor andere toepassingen gebruiken. Want het madeliefje is heel waardevol bij kinderziektes met
huidklachten. En dan kun je denken bijvoorbeeld aan de rode hond, aan de mazelen, maar ook de 6e en de 7e ziekte. En dan is het raadzaam om niet alleen iets van madeliefjes erop te smeren, maar ook om iets inwendig in te nemen. Dan benader je de klacht van 2 kanten. En vroeger maakten ze ook een papje van madeliefjes. En dat deden ze dan door het blad of de bloemen of een combinatie daarvan in een vijzel te doen. En daar doe je dan wat verwarmde olie bij. Want door de warmte gaan die cellen stuk en komen de werkzame stoffen vrij. En dan moet je dat goed vijzelen. En dat papje, dat doe je dan in een gaasje. En dat bevestig je dan op de huid. En het liefst laat je dat minimaal 20 minuten zitten, maar langer mag ook nog. Ook kun je een sterke thee maken van madeliefjes. En dan kun je of mee in bad, maar je kunt ook die thee in een sprayflesje doen. En dan kun je dat meerdere keren per dag op de huid spuiten. Het moet wel meerdere keren per dag. 1 keer helpt vaak niet. En een enkele keer wordt het ook nog wat erger. Dat kun je een beetje vergelijken met een verbouwing. Dat wordt soms, als je je huis gaat verbouwen, wordt het eerst ook soms wat erger. En dat is met je lichaam ook. Ja, voordat het helemaal hersteld is, kan het soms eerst wat rommel eruit werken of iets dergelijks. Maar daar hoef je niet bang voor te zijn. Heb geduld. In de homeopathie maken ze ook gebruik van madeliefjes. En dan gebruiken ze het voor uitwendige trauma's. En dan kun je denken aan een verzwikking, een blauwe plek of een kneuzing of iets dergelijks. In de maand mei en juni zijn de madeliefjes op z'n krachtigst. En eventueel kun je dan ook wat madeliefjes drogen en dan kun je ze later in het jaar gebruiken. Een van de inhoudstoffen, of 2 van de inhoudstoffen van madeliefje is kalkmagnesium, dus een ontkramper. En dan gaan we toch weer eventjes denken aan het geestelijk stuk, het ontkrampen van de pijn. Maar het helpt ook bij ontkrampen van de spiertjes, de bloedvaatjes waar een kramp in zit. En we zijn natuurlijk zo reëel dat we zeggen altijd naar een arts bij verkramping van hartspiertjes of andere spiertjes. Je gaat eerst naar de dokter, maar als er gewoon niets verder ernstig aan de hand is, dan kunnen we gewoon eigenlijk het madeliefje inzetten om te ontkrampen, omdat het bloed beter door de kleine bloedvaatjes heen kan gaan. We hebben gehad over de inhoudstoffen, dat het eigenlijk een hele mooie doorbloeder is van kleine vaatjes, maar dat houdt in dat het toch wel een bloedverdunnende eigenschappen hebben. En daar moeten we natuurlijk op letten voor mensen die medicatie hebben, om daar toch wel heel voorzichtig mee om te gaan, omdat je en dan hebt. En eigenlijk, madeliefje is zo'n mooi kruidje en zo breed toepasbaar. Dus eigenlijk is het al heel dat we dankbaar zijn dat het madeliefje groeit bij ons in de natuur. Er zijn verschillende manieren waarop je gebruik kunt maken voor inwendig gebruik van het madeliefje. Je kunt ze eten. Die bloemetjes en die bladeren die kun je bijvoorbeeld in een salade doen of in een pesto. Maar je kunt er ook een taart of een toetje mee versieren. Thee van het madeliefje maak je door ongeveer een eetlepel madeliefjes in een theepot te doen. En daar doe je ongeveer een halve liter water wat net van de kook af is. Dat doe je erbij. En dan laat je dat ongeveer nog een kwartier op een theelichtje staan. Want dan wordt de kracht van het madeliefje heel goed afgegeven aan het water. En voor medicinaal gebruik wordt aangeraden om 3 keer per dag iets van het madeliefje in te nemen. En kinderen en baby's mogen ook madeliefjes thee. Alleen neem je dan een veel lagere dosering. En begin dan gewoon eens met 3 keer per dag een theelepeltje of misschien een eetlepel. Want juist voor het kleine kind is het madeliefje zo goed voor die weerstand. Kinderen die continu verkouden zijn en steeds last hebben van slijm of ademhalingsmoeilijkheden. Madeliefjes thee kun je ook nog laten afkoelen en dan kun je dat gewoon koud drinken. En eventueel kun je van die koude thee kun je wat gebruiken om limonadesiroop aan te maken voor kleine kinderen. Dan krijgen ze op die manier allemaal goede stofjes binnen. Daarnaast is ook nog tinctuur van madeliefje te koop. Dan is het madeliefje in alcohol opgelost. En de verkoper die kan je wel vertellen hoe je dat moet innemen en in welke dosering.
Zoals beloofd zou ik jullie vertellen hoe je een madeliefjesolie maakt. Nou, madeliefjesolie wordt niet gemaakt door de bloemen te persen. Dan komt er vooral vocht uit en geen olie. Je laat madeliefjes een tijdje in een basisolie weken in de warmte. En op die manier worden de eigenschappen dan afgegeven aan de olie. En dan kun je kiezen voor koud geperste biologische zonnebloemolie, olijfolie of misschien kokosolie. Dat is de beste olie en die is niet met chemicaliën behandeld. Nou, je laat het liefste de madeliefjes, of die pluk je dan eerst, die laat je het liefste een paar dagen drogen, zodat er geen vocht in je olie komt. Want met vocht zou het mogelijk kunnen gaan schimmelen. Dan doe je die madeliefjes in een leeg, schoon jampotje en daar giet je dan de olie overheen naar keuze. En je zorgt dat ze ruim in de olie staan. En daar doe je dan een doekje overheen voor de stof. En dan kan het vocht wel ontsnappen, dus daarom doen we geen deksel op. Dan roer je die olie elke dag even om en je zet het voor het raam in het zonnetje. En na ongeveer 3 weken, dan zeef je die bloemetjes er weer uit en dan is je olie klaar. En dan moet ik er wel bij zeggen, als het nou die 3 weken bijna geen zonneschijn is, dan zet ik hem zelf tussendoor af en toe nog op een theelichtje. Dan krijgt hij evengoed die warmte genoeg binnen. En die olie die bewaar je in een donker flesje en dat is minimaal een half jaar houdbaar, maar meestal ook nog wat langer. En soms ontstaan er nog van die kleine wolkjes in de olie, maar die kun je er gewoon uitzeven. Nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden om meer over het madeliefje te weten te komen. Trudy en ik vinden deze kennis in ieder geval heel erg belangrijk en dat is de reden dat wij dit graag aan jullie willen vertellen. Want wij hopen dat heel veel mensen van deze eenvoudige kennis kunnen profiteren. Nou, ik wil jullie bedanken voor jullie aandacht en tot de volgende keer.